Hoi allemaal. Komt altijd best wel veel verkeer langs. Allemaal. Ga even ontbijt maken. Dan gaan we even boodschappen doen. Wat moet ik vandaag doen? Voor de rest zien we wel. Keer. Ik ga nou even eten en dan neem ik jullie zo mee het centrum van Emmen even mee in. Ik ga even eten, die tomatensoep en die broodjes die ik zo lekker vind, die worst. Dus dat gaan we zo even doen. Ik moet op zoek naar een helm voor bij het skileren en dat neem ik jullie weer mee. Groetjes! Hoi allemaal! Ik wil even wat vermelden. Het internet is heel erg traag op dit moment. Gisteren was het zo, of normaal is het zo. Als Max Verstappen pas de eerste bocht door is, dan zijn wij al lang op de finishlijn. Dan hebben wij al lang de eerste 10 filmpjes gezien. Maar vandaag staat het precies andersom. Moet je kijken. Het is gewoon verschrikkelijk. Ja, ik heb nog geen skatehelm kunnen vinden. Moet ik even verder kijken, maar we komen er vast uit. Het is ook nog wel vroeg in het seizoen, dat ook nog kan. Ik kan misschien wel even een patatje scoren. Ja, het nieuwe plein. Ik zal er even overheen lopen. Ja, dat is wel mooi. Oh, bij de beste snackbar van Emmen, vind ik nou. Dat is wel heel mooi. Daar zal ik wel even zien van de voorkant, want hij heeft gewoon veel bij de shop. Dus, dan moet je dat op een blijk pakken liggen en dan rolt het uit en dan heb je weer van klaar. Ja, we zijn echt een mooie tent. Heel lekker weten. Groene stoeltjes ervoor. Dat is echt. Kun je de lekkerste dingen halen. Dat is echt gewoon heel mooi. Ik laat het klein wel een andere keer zien, want mijn batterij is bijna leeg. Dus ik kan niet alles filmen. Dus we moeten een beetje creatief zijn. Ik zie in ieder geval wat ik nog meer ga filmen. Goedjes. Hoi allemaal, dat was ik weer. Zo lekker bier, hè. Maar het is heel goed. Als het lekker weer is. Dat zullen we allemaal denk ik wel hebben. Er ligt hier en daar nog wel wat sneeuw bij ons. Maar ik weet niet of jullie het zien kunnen. Kijk, ja. Dus. Bosfietsen vind ik altijd wel het mooiste. Kijk. Aan de andere hand. Ik ga hier hangen.